Ai, baia. Ja. So lazy edes pang ina libere. Mami er nog spaar is niks met me aan de hand, hè. Soms ben je gewoon een beetje verliefd. Soms ben je gewoon een beetje verliefd en dat te erg. Lobby altijd belangrijk in een liefde. Weet je hoe leuk het is? If je hebt lobby in je artie. Maar mo leg hoe uit. Het is een korte life. Mo jo heb ching. Mo jo heb ching onder fenitori. En ik denk dat boven ons maar offending. In a tori sa mo tak dat kom knop op mijn kraag. Bruyano de Jeremy Mati boto boy Jeremy Chibrada boto. Sexy sound me loba boy is estento. Ja man. Maar taki de paran met de diamanten stem. Alias boto. A ben nanga kwaliteit. Nieuw style. Tim tap 15 moet ik nieuw style man. Tim moet tap 15 trajari. Bruyano de, of mijn lobbyfouden. Lijkt jullie even een korte live geven. Het is een korte live. Voor je met moeite is man op zo. Dat is de mens eenmaal. Soms je denkt dat ik awansa ibe denkt dat ik lobby awansa I denkt dat je teken angeng. Soms na de smart is het dat chucha jiu. Kom leg was aan uit. Ik ga niet praten over cultuur. Ik ga jullie verrassen met X. Sa unustreve denk ik dat flow. Uno denk atori di show. Sa. Maar atori zei tegen dat dat flow. Atro. En if atro me was je de hartjes. Kom op atori jono. Kom saka golima. Toen mijn meisje klein was, weet dat papa die golima is hard. Die golima. Die deur even openmaken. Mensen. Ik maak bepaalde dingen mee. En mijn massa is studeer alibi. En toen ik studeer alibi. Dan. Ik kies wat aan ina ede. Dan tak op takip cheese zo lang aan desma. Hoe zou ik lop tak toch? Soms. Me kies ontevreden mensen bij mij. Mensen die ontevreden zijn. Maar de reden waarom ze ontevreden zijn, kunnen ze soms zelf niet snappen. Ze kunnen zelf eigenlijk niet begrijpen waarom ze ontevreden zijn over bepaalde dingen. Dan ga ik jullie over één ding iets laten weten. We karus recht brada nangasa in grotapu. Je kari wamantapa uku you brada. Je karwan bigisma, you mama. Je karwan trasma, you sa. Je karwan trama nefo. Je karwan trama omu. Je karwan trasma papa. Je karwan trasma mama. Dan, te you luka libi. Dan je lukutaki je karwan mama. Je karwan asma papa. Terwijl asma no abi noa enkri ban als het gaat om familie. Maar waarom roep je de persoon papa? Waarom roep je de persoon mama? Waarom roep je de persoon tante? Weten jullie waarom? A tante schreefie. Sa jumus kar tante so lazy. Je shele kwam vreemdeling. A brada eigenlijk. Sa yunang ek mopo. Fu wamma wampa. Ine karen brada. A tante a omu. Sana yuma brada.
in een kare omusolesi. Je kare gewoon man of kill. A oma voor jou. Sa you ne kar oma. Je verstaan? Je kar wan trasma oma. Dan moet leggen uit taki. Sana wan voor de reden. Dan ga aja rusu voor asandisi. Weet jullie waarom? Zo lees je brada. Ne behandel je like brada. Zo lees je sa. No eshi you voor wan sa. Zo lees je wan papa. No eshi em ching. Leke Egypt ching. Zo lees je wan tante. No e horen naar de wetten. Normen en waarden voor wan tante. Zo lees je wan pa. Wan ma. A ma no e gedraging. Lek wan ma. Voor ap ching kan shi. Taki. Is werkelijk mijn moeder. Mojoa onder venitori. Ik kan me nog herinneren. Taki. Bibe debu na wan tusma. Da wan tori kona insei. Dan. Mitegas mataki jongu. Er is iets met je moeder gebeurd. Er is een probleem. Wees snel naar huis komen. Heb je het gehoord? Wat jouw moeder is overkomen? Deze afstaming kieslijk antwoord. Hoe afstaming kieslijk antwoord? Oh, mijn moeder is gevallen. Dan wat moet ik doen? Dan contact zoals ma. Zo iemand. Zou eigenlijk zo'n gedrag tonen waar vreemdelingen zijn en men kent het geval niet, dan wat denk je dat men zou doen? Abchinja wreed men. Egi ma. Takso. Abra egi ma di chare negi mung. Dat toch takso abra emma. Dat te you no sabarede. Te you no sabi a oorzaak. Seide meki abching. Takso abra emma. Dat eerste sa uno otaki. Sa denk dat we play opvoeder. Dat we begeji atjuan schuld. Taki, hoe kan je zo praten over je moeder? Er is een reden. Ik heb weer gevallen en ondervindingen wat ik heb meegemaakt. Je roept een vreemde persoon mama en je eigen moeder roep je geen mama. Dan gaat men zeggen, je bent slecht. A papa die meki you, sanji you mabere, you neshi you pafunoti. Er is een reden. You egi brada. Sayang ik mo bofu wamma wampa. Tidena day. Wansanip sa. Dat tene reageer. Dat je jere tak amen. Na you brada. Fa je reageer zo. Wansam salanga you neef. Pere nader you. En je hebt geen goede woord om te rappen over wat gebeurd is met de klacht die men naar jou toe heeft gedumpt of gebracht. Dan ga je zeggen, en als een vreemdeling daar in de buurt is, dat door jere wan torilijk faboto is singi, taki libis makandu bong, libis makandu ogri, er is een reden. Mojo wan tori, wotak abra wan mooi tori, Auroko same duja. Je leri. En zolang je leri, dat im go verzamel, ala de leri, sa je met mee. Ik heb mensen hier gehad bij mij. San denanga bere. Anoma make-up ching. De awinti kom ontdek. Taki. Wan fio de. Tussen een man en een abching. Dan wat ga je doen? Dan ga je alle moeite maken om de moeder
te naderen. Taki, kijk nou. Er is een geestelijke stagnatie in je dochter of zoon zijn leven. En ik ben gestuurd op een stukje van Fio. Mama, AUB, Inowanko Yepi, Tak Mofo, Puru, Sayuben Taki, Komit Apching. Omdat dit la takru kari, etja takru piki. Maar wat er aan de hand is, mevrouw, Winsa Bemsa, laten we weer gaan voor vrede. Nee! Meneer Kong, die mi be bare na nga boy. Ano be wayere. No, ap mi fa no udule kimma. Meneer Kong. Tak sang. Mi tak moeder. Maar op Chinda nga bere era moeder. Ze is hoogzwanger. Ze is al over tijd. Ze is al over tijd. Wat gaat u doen, mama? Na je op tjere. Sayo doe. Mine Kong. Dat te amano wa Kong. Dat de ma apwansane taki ina winti bribi. Tak te tusma trobi. A di fudrisa eko na pratimang. Dat stel je eens voor. Watra umas madeja. Dan ataki mo teka verantwoordelijk ma. Dan mi opura fio. Namens gado nanga de bigisma. Di soam ching. Dan bakanati a bigisma doeng. Apchingo na atoso. Abofala. Suma apchi okar mama. Suma apchi odi awardering. Tap a momenti dati. Na sma san do you abung. Na sma dat na you ma. Tap a momenti dati. U begrijpt van Sande. Mi abis maja. San stotu baka. Na een probleem. Ve egi omu. En egi tante. Dat je treiga ma tak jongu. Hey, ino ere sam sarang e brada. Ama uluku tak na mi brada no? No. Ano mi brada. Dat je treiga ma tak ino kan tak so. Na you brada. Ala fasi na you brada. Yera ma na mi brada ta papira. Na mi brada in family book. Ma ina libi. Sawe libi amano mi brada. Dat te you no sabi lek otaki a derde sma. Sa no sabi sana a rede. Dat yo taki jongu. Amana urit man. Je kan het niet maken. Tak na egi brada. Dat te no go onderzoek. Dat je luku tak te you go onderzoek later. Dat je shitak jongu. Hey. Ama leti. Want te you no poti stong. Die was ma tapu ap tapen passi. Da asma poti stong. Tap you passi. Dat tire of tamara. Te atafra draai. Dat te yo trekken terug. Dat yo yere taki. Ano kang. Want wa brada. Ano kang. Wa famiri. Ano kang. Na oma. Ano kang. Ala fasi na yu pa. Ano kang. Ala fasi na omu. Nee. Doe langa leti. Na abi mama. Doe langa leti no abi brada. Doe langa leti no abi sisa. Doe langa leti na wansani sa ewa knapu. If you egi brada wan kill you. Na you brada. If you egi pa. Ne wins boeje en egi ching. Is het je vader? If you egi sa. Wil je liever de graf zien ingaan? You egi sa. No abi lobby di you. No abi firi di you. Is het je zus? If you egi nechti. You abi wan firi. Omdat you aba verstang. Tak unu na familie. Wins van oneenigheid de. We blijven familie. Maar als u het verstand hebt om dat wel te kunnen inzien, takwa brada. Maar you takru maniri. Je bent verblind door de Satan.
En je hebt geen inzicht om te zien dat, wat brada, dat is het precies als een auto met een lekke band die nergens kan. Daarom is tegenisme, zo lees je, telemang is je de sandisi meestal tegen ons hebben reden voor een familie trobi. Jullie hebben reden voor een birti trobi. Jullie hebben reden voor zijde amandat na amandat net taki. Dan te ujere een verhaal eenzijdig. Dan meestal, wat doen jullie als mensen? We doen geen onderzoek van hoor en wederhoor. Weet jullie wat zo lastig is in het leven? Als u die verstand hebt en ik zie dat het mijn moeder is en mijn moeder ziet niet in dat ik haar zoon ben. Als ik die verstand heb en de geest van reiniging en zie dat het mijn zus is, maar mijn zus ziet me als lucht. Mijn zus ziet me als krofaya. Mijn zus ziet me als scheid. Mijn zus ziet me als lucht. Ze zit dwars door me heen. En ik heb wel dat verstand om te zien dat ik naar missa. Dan is het een Porsche met een lekke band die nergens kan. Dan wat gaat men zeggen? Een lamme kan een blinde nooit leiden in het leven. Teyushi so lazy. Libis ma den a sterfbed. Dat de oma den a sterfbed. Dat oma het teken de papiera ving. Die was zuster. A teken a papiera. Die was vreemdeling. A die was vreemdeling. E osofos a dede. Dat a familie o draai kofetange. A familie o kofetange. Taki, a doe san nga opa. A leg opa op. Omdat opa no gonna score. Opa no gonna score. Da pe a di opa sopi. Da mek opa teken aan papier. Zo is wel low ede. Het is niet altijd waar. Weten jullie waarom? A opa voor jou. A beshitak anap familie. A opa beshitak familie. Ben kon profiteer ving. Dat die atron bigisma. Dat opa koshitak. Juist dat mi oru day. Die mi aba lobby van odu. Voor mi familie. Dat juist. Te mi actie mi brada. Voor gona winkri Jimmy. Opa ik heb dingen om te doen. Te mi tegen mi boy. Dat ik moet iets gaan doen. Kan je me brengen? Ik heb geen vervoer. Kan je me ergens brengen? Nee, ik heb de tijd niet. Yo, actie je dochter. Kan je me helpen met iets? Aneshi en pa, aneshi en ma. Dat te ou patron bigisma. Daar kost je dat ta actie en buurman. En buurvrouw. Dan na buurman ik kon crime osojeng. Na buurman ik kon borden regelmatig. Na buurvrouw of een buurmeisje. Of een vreemdeling. Nou een vreemdeling, ik tja nyanjeng. Nou een vreemdeling, ik kom borijeng. Dan wat denk je dat gaat gebeuren? Wat denk je dat gaat gebeuren? Tide of Tamara. Dat zou iedereen zoals ma doen. Kom, Kira, volg me even hoor. Even. Ik was vergeten. Wat denk je dat die opa gaat doen? Zij denken oma odu. O teken na jari papira. Die a vreemdeling. Omdat die abe aba familie van nodu. A familie no be knap bij. Dan hier komt het. Te tidof Tamara de bige vet van boedel. Te asmano demoro. Dan no longo tak tak jongu. Later is dat agron af Johnny. Agron na Patrick. Agron na van buurman. A waarde voor opa na van buurmeisje. Dat do begin wissing. Do begin wissing. A jari sa opa gwe lipjeng. Ano man tandape. Isa pusede. Omdat do vindt dat ano kan. Het kan wel. Het kan wel.
Sami wanju abra atori disi na awardere so nabi lek libis maji usrefi. Na asmasa e waardeer you na dat na you brada. Asmasa e ontferming abra you dat na you sa. Asmasa e kreisari na nga you dat na you ma. Asma sande in staat offeren libi om you. Tap op moment dat hij te wa no to de na you. Mofodoro. Asma dat na you omu tap op momenti dat hij. Daarom zeggen ze altijd: familie kijven, familie blijven, inoma lono japis dati. Maar familie is niet alleen de naam. Familie is niet alleen dat het je broer, je zus, je nicht, je tante, je oma, je neef, je oom is. Nee. Familie is hoe we met elkaar leven. Hebben jullie begrepen? Familie is hoe we met elkaar leven. Dat is familie. En daarom kan je soms niet voorstellen dat je een vreemdeling ziet als je moeder. Dan is het lastig voor de familie. Maar het is ook zo dat jij een ander persoon ziet, een ander manspersoon, en je roept een broer. En je eigen broer beschouw je als een vreemdeling. Er is een reden. Er is een reden. Alles heeft de oorzaak. Het is weer zo dat je karwasma, eigenlijk onkel, dat egi of je sam wan map sak mop of sa na you map brada of you map chi brada, you ne select onkel. Dan meestal asarat ochawang spanning komt tussen a familie. Maar de reden zijn dat ik aan elkaar je onkel, dan moet leggen uit voor zijde. Maar Joatori, zo lees je een familie in Las Libi, het doet je niks. Zo lees je een vreemde in Las Libi, je krijgt ITD langer. Je krijgt ITD langer. Dat wordt takwantori. Abra wan brada sasrana edregi. Wan brada sasrana edregi. Ay lukumi life asap abra samotaki. Minanga brada tak is de bijna wan uur langa. Bijna 2 uurtjes lang. Atak flow. Ik word uitgelachen door Suriname. Maar a ondersteunen sami bij kies voor zo'n bekende sma. A waardering sami bij kiesie voor zo'n sma. Nooit meer kiezen voor een brada. Nooit meer kiezen voor een omu. Nooit meer kiezen voor mijn eigen ras. Me kiezen voor een traras. En die zoals mano demoro gaat het me pijn doen. Dan tak mijn brada. Je hebt gelijk hè. Heb ik het ook weer zo. Taki wansan epsa. Wa eigen sma voor you so lazy. De insiki bedi. En je krijgt de boodschap om te horen. En soms baat het je niet aan het doen niks naar jou. Maar nu je hier tak wan mati voor jou. Sang. Wan sanip sanangama akosiki. Hij is opgenomen bijvoorbeeld. Dan ga je denken dat boy. Na mi echte troepen dape boy. Na mi echte mati dape boy. Sang boy sang. Hey brada. Je bori. Je bori, je chanya jamang, omdat hij op lobby jamang. Mojo wat tori na mi brada salas libi. Mijn dochter was opgenomen in het ziekenhuis. En a brada voor me, no we wan bribi taki, mi dochter siki. Brada, ik ben daar libi voor jere, maar mi deke jere mi. Temi go lukubi dochter. Walis in one day. Mi brada ben go strip na mi dochter. Ina atoso. Temi go na atoso so lazy. Dame go te amago. Fuchanyang.
mi brada be bori nyang ba e chago di mi dochter. Da men luku tak sang, fakang. Dus a lobby sama be abdi mi dochter. So misre be aksi misref af dak yon fa du kong. Tak I loba baby f miso. I verstaan? Dat wan taki ama apwa ai sa ashi. En si wa waardering in asma dat die tapa momenti dati. Dus daarom zeg ik het altijd aan de mensen. Meku di lobby. Te udena libi. Mek un libi bu nga usrefi. Omdat familie ne besta. Familie ben de. Ateng fu mi afo. Ateng fu mi trotro. Isap oteng. Dema e sorfinga na yu tapu. Tak yu na mi neef. Als ze jou kunnen misbruiken. Als een pispaal. Je geeft ze alles in het leven. Vooral als je geld hebt. Vooral als je rijk bent. Dan ga je gelijk horen. Is mijn broer. Is mijn neef. Mojuwatori. Guduma lai familiare. Guduman. Mino wa bribi tak sma fu Trump. Fu Trump of a famaning. De insranang. Te you know a millionaire. Ala de familie sap you. Nooit mi wakana strati da de manchi wa lawman. Da me tegi tak ne brada. Nooit je wakana strati da esi wa zwerver. Da tante sap tak ne brada pching. E omu pching. Isap sa ei du? Ei dok da wakafsa. Taka maya nom konverfermi bakere. Ala listem ka strata maya konverfermi. Maar mek you wede wa miljonair. De reep sa oso. I reep sa na foto. Da I omu shi. I tante shi you. You neef shi you. Baya luka onkels mi dape baya. Baya. Mi sablak tem stoppen met fenwa sof. Ushifa ude. Ushi libisma. Dat jullie hypocrieten zijn. Ushi. Een zwerver heeft geen last van niks. Omdat jij een zwerver is. Samana wisi lau mamo. Samana wisi zwervers moro. Samana wisi wa man saynya in dot baki moro. Omdat hij de vindt dat hij heeft zijn doel al bereikt. Om op straat te leven. En zich te gedragen als een zwerver. Dus te weten dat je familie kijven. Familie blijven. En een waardering zei je een vreemdeling. Solisi. Je ne jeng naar je eigen familie. Dat asem familie dat opbundelt hier na de. Dat o taki tak itakru. Dat asem familie dat die otaki i greedy i kon geldzuchtig. Na asem familie dat die o wins dede you. Na asem familie dat die opodiston na you passie. Omdat die i ap money i kon gudu. You na Brunswijk. Una van Brunswijk life familie. Ushiva Yokohama life familie. Ushiva familie Kuldipsi life familie. Familie Dilop. Ze zei allemaal op de gudu omhoef de na de gudu familie. Familie Ram. Iedereen houdt van hem. Van de familie. Omdat jullie rijk zijn. Familie Bouterse. Iedereen is Bouterse's familie. Bijvoorbeeld. Omdat hij rijk is. Meisha loma se wakana strati. Soliche shitaki yanga was me waka strata jersa lomang. Senya in dot baki. Ti aksama tak fayanga ma jerso era mano mami no sabama. Ataka no sabeng omdat hij in dot baki. Mekama be de ino bens. Mekama not be de ino bens. Ibo yere tak Nami omu aba leo voor da pere. Nami omu aba abde goud concessie. Nami omu na Yokohama ere. Nami omu na Isam Sabetaki toch. Dat zijn jullie mensen. En daarom zeg ik. Uno libisma. Uno lobus refi. Vooral niet als het gaat om familieleden. En daarom de man taki.
Tessan moest zetten zo lezen. Vanuit het geestelijke. Dat mensen eruit moeten komen. Voor libidoro grani. Uno pot vertrouwen altijd in familie. Uno pot vertrouwen altijd in een familie. Omdat een waardering. Sa vrienden maar je zo lezen. Heb je nooit gekregen van je zus. Heb je nooit gekregen van je broer. Heb je nooit gekregen van je oma. Van je tante. Je nicht. Je moeder. Je afo. Nooit. En vast van een vrienden maar je liep naar jou. Jongen. Je acties tref af jongen. Maar minanga man is ano brada jongen. Minanga vrouw is ano sa jongen. Ano alasma. Ano alla mama sa make you. You a car mama. Omdat if you na mama. Im hoor alini voor mama. Im hoor alleen voor mama. If you na omu. Im hoor alleen voor omu. If you na tante. Im hoor a respectie voor tante. If you na oma, im hoor a respectie voor oma. If you na opa, im hoor a respectie voor opa. If a opa abi 10 gram ching. A opa nom denki taka ap tunomo. Dat de toe dat ik is waardering moro de trouwang. Jarusu ofadong. If you go na you brother. They ask you brother wa money. They brother wake you. Dat ik gonna a vreemdeling. They krijg you no to ding. Dat vreemdeling taki lukumina op furu. Maar je mag het nemen. Suma yo die awarderen op een moment dat die. Dan ga je een woord gebruiken dat jongen. Boy mi egi brada ere brada. Men lukwasan bijvoorbeeld. Abra familieleden. Te bepaalde blakkamang. Fenwa okasigwa Holland. A fenwa okasiga Fransay. Ane chare neef. If you no look boom. If I hear it take neef da eka Holland. Ene eka Holland. Want a denk taka e bota Holland. Dan a toriko luk da neka Holland. If you no look boom. Ana trobi belga sandere taka nekap cocaïne nesting. Ana reden voor taki go duiken tak asma o duiken onder. Omdat die, you know want channing voor je eigen smaga fesi. You know want make you eigen brada ga fesi. You know want make you eigen sago na fesi. You know want make you eigen picking go na fesi. En daarom is dat je opvoeden zou op no de. Lobby no de. In familie. Er is geen familiewaardering meer. Als vroeger. Uiteindelijk moet je kijken. Dat nou vreemde sma. En die lobby komt desrevi. Maar lobby ne je sin zomaar. Lobby ego voor abonsa asma doe je. Je begrijpt. Liefde komt. Dat op momenten dat hij voor asma. San doe je een boom. En daarom is het goed dat je. Bijna aan 20 geloof. Is het niet alleen maar baden en wegwezen. 20 geloof heeft niet altijd te maken met obja. Het is meer dan dat. Is opvoeding. Communiceren. Van mens en geest. Over het dagelijks leven. 20 ano zo bar obja heer. Nee, ano dat die wang. Er is nog meer die we missen binnen ons 20 geloof. Familie blijven familie kijven. Is wat men ons altijd heeft aangeleerd. Maar je moet niet alleen de naam dragen van familie. Je moet die waardering ook uit kunnen stralen. Je moet het respect ook kunnen afdwingen als moeder, als oom, als tante. Maar het moet van beide kanten komen. Het moet niet eenzijdig zijn. Dat you lop you brada, de brada no lop you. Dat you lop you man no lop you. Dat you lop you son no lop you. Dat you lop you nek, maar you nek no lop you. You lop you neef, mijn neef no lop you. Ja, je apwaarderen die oma, mijn oma na waarderen die you. Je zoekt troost naar je opa, je ne venning. Dat die vennen naar buurvrouw. Die vennen af man tapa uku. Die vennen af broederschap. Dat a brada sayang knap tapa uku. Dat die de af tamara. Die kon gudu. Dat die bij een bestje je brada. No, die bij een bestje a vreemdeling. Die je bouwa osso. Die a vreemdeling. Die je kon gudu. Je die a vreemdeling. 1 miljoen.
Dat je vrede hebt die je brada wan soft of je Egypt ching. Dat is moutaki anop kang. Oh? Oh? Mi mati oh? Mi brada ete atrama say teke nga mi brada. Oh? Zeker ama duwa san nga mi brada. Nee. Ama firi yi brada moro you. Ay betrouwbaar. Betrouwbaar. Nanga you brada. Betrouwbaar die you brada. Moro lek you srefi. En daarom de man betekent mitaki. Als je een familiebedrijf wil gaan starten. In de meeste gevallen lukt het niet. Weten jullie waarom? Te you brada otek you wagi vernietig. Asap tak ino paifing. Omdat amo denk tak you na mi brada ino kauroko so nangami. Maar tama te kwa vriendeling. Potine bedrijf. Dama sap tak is een bedrijf gaat bloeien. Maar meestal te you neef koroko di you. Te you omu koroko di you. You omune konfko roko wang. E konfko lukitori. E konfko plunder. E konfko luku fa ye libang e froang e pching. E kon fuko chalolo taki gadoro. E kon na you fu luku taki wan bepal you ino so libidi you. E kon ko luku sa ye nyang sa ye dringi. En dat mek de man taki mate nyanga mate kir mati. Asingi dat mus drai. Famire nyanga famire kir famiri. Amati tegenwoordig komt betere moro familie. En daarom mi teigu taki ano alasan say brainchi na go to. Asama di lobby you, adati mu lobby baka. Asmasa e goji you, jasmarat imu go baka. Asmasa abi firi di you, ji im abi firi baka. If you na mi sa I lob me, mi o lobby baka. If you mi brother you love me, mi abi fu lobby baka. Me if you na wan vriendeling, I love me, ma abi fu lobby baka. Lobby no abi prat in brother nanga sananga ching. Lobby nanga leti se staan centraal. Dus mi hoop taki, mi juwap chi ondro fenitori, dan uluku sawe dunanging. Ja? Dus vreemdeling en familie na pe you shitaki a waardering eji na da pe je anga. Omdat die alibisma I kan vergelijken solis leki dagu. A dagu sa you e waarderi. A dagu sa a egi basi fere jenyang. A de da bas a dagu gona buurvrouw. Dat buurvrouw we ja dagu dat nyang. Die suba idenka dago onti. Au onti pe abi nyang. En daarom ik familie no lobby familie, vooral if je doet awroko disi. Omdat die te you ben gwenti ji. Maar you shitaki asem ji say ben ji. Trawe go pai pasi ji. Trawa sem money say ji de ini anu. De wins ogri ji. Dat tene ji de moro da yore taki kon greedy. Tene libi moro ye bor bigi patu e nyanga de da yore kon greedy. Omdat do wa familie no loba omusangudu. No wa neef no lobe omusangudu. De loop meneer Koeldip Singh omdat hij lenga business. De lobby Brunswijk omdat hij lenga business. De lobby dat Manura omdat hij lenga business. De lobby die Lopsari omdat hij lenga business. Mesha Loma Sanda Strati. Te brada wakap sa e play de kano sabe. Je stak anga Loma jersey. Je stak anga zwerver jersey. Toch te accent. Je ran om familie. Maar tabo gudu uwoji waarderen. Jullie mensen zijn hypocrieten. En dat met gado. Altijd reken af naar UNO. Omdat het doen alsof gedrag woont in bepaalde mensen. En ik ben iemand, ik ben niet vals, ik ben niet fake. En daarom ik met taki. Mina nga no walibisma na grond tapu anasrefi. Garoji mwansan sanoji walofuno. En dat is mijn geheim. Ik groet. Tot de volgende keer. Dat tralies dat ik abra obere. Of dat ik abra winti. Want hier die to op radio de me takabra apukanga kromanti. Ine takabra de sandati. Kom lukwere. Ono apuku no demoro. Ja? Potfolimo. Hier een mooi pokoe voor psycho. Hier een mooi pokoe voor abdepchi brada media. Hier een mooi ondervinding pokoe. Ja man.
Asma sa hori, na asma na ting horbaka. Al lobby sa asma eji na lobby dat ting ji ete. Yere? Mimi loba boy niska. Ay. Pandaye. Kaya opo mi bakaye. Inami tanda. Yeti mi pangaye. Om arca trapis yere. Odro feli koku boy. Angai. Asma seji tranga dapim angam. Abi TV mai beti. Bukod soli mo. Uyere. Ado ye pimi. Sa de do de. Hey, apa boleh sih mina? Okay lang. Amen, psycho. Amen. Jadi kita blessing blessing ya fruit. Kau percayain popular. Eh. Kamote. Nessa o arte de orto era. Me reclama de mi brada. Kam. Echte mooi stem met tegen. Odi, odi. Odi, odi.